We zijn hier nu op Brooklyn Bridge Park. Recht daar zie je het Statue of Liberty. Daar zie je die bemanningsleden hebben zich rot gevreten hier aan de oesters. We zijn er nu ook helemaal geen meer. We zijn ze weer opnieuw aan het kweken. Maar goed, toen hebben ze in Nederland... Bridge, Anthropic, een stalen brug, daar gaat een stalen trein overheen en die maakt een geweldig lawaai. Dat gebouw daar, die grote brug. Ja, top, bedankt. Allemaal. Tik in de box. Show when they talk of us, you're a baby, but the tide of fading breeze start fading. World renewed and stars with the wonder that question that keeps us making all the sweet world. But the desperate being urged, painted the moment darkest question.
Je kon het goed zien, hè? Ja, het is ook gaaf, hè? Waar zijn we nu? En de volgende kijk, we zijn nu hier. Hey, Joe, let me go. Zo, die hebben we ook gezien. We kunnen ook afvinken. Zo, gaan we de Alpe d'Huez op. Je moet dat kleine knopje indrukken. Licht aan zetten. Zet hem licht aan.
film voor, die enge kermisgeluidjes, weet je. Het is hier veel warmer. Maar nu voel ik echt alsof ik in LA ben.